Vandaag is het belangrijk dat de clubs van de samenwerking worden uitgenodigd. Dat wil zeggen dat die clubs ook bij ons heel belangrijk zijn. Dat die bijvoorbeeld nu een erehaag mogen vormen om eens te tonen waar wij als club, als KVC Wessel zijn, de eerste klasse, ook belang hechten aan de clubs van de samenwerking, dus aan de lokale clubs uit de Kempen. Op dit moment zijn er volgens mij 33 clubs aangesloten. Dat is heel klein begonnen, maar ondertussen ja, zijn er toch al 33 clubs. Dat wil zeggen, we hebben nog altijd de ambitie om verder uit te groeien, omdat wij vinden dat elke ploeg een degelijke opleiding verdient waar wij op willen inzetten. Jullie mogen vandaag weer oplopen. Wat verwachten jullie van de wedstrijd? Ik verwacht dat Westerlo gaat winnen. Wie gaat de goal maken, denk je? Ik denk Jan Vula en Akolati. Het is natuurlijk juist een topper, dus dat is heel leuk dat zij hun sterren op het veld van dichtbij kunnen zien. Dus dat is altijd mooi meegenomen. Plus is eventjes op het veld mogen gaan staan onder een uitverkocht stadion. Ik denk dat het altijd wel een leuke ervaring is voor deze spelers.